Dat was echt Dokkumer Jejoen, een talkshow hosten in Dokkum. Hoe viel dat? Nou, dat is wel heel bijzonder, want mijn passie is hier geboren. En ik was als jongetje altijd al fan van de televisie en ik woon in Damwoude. En toen was er een keer een promotieteam van Veronica, dus ik snel erheen en nou, promotieteam werd. Toen dacht ik, ach, jammer, de omroep is af hier en nou maak ik hier midden in het hart van de Admiraliteitsdagen, maak ik zo'n talkshow doen en een uitsturing verzorgen en eigenlijk nog over ondernemen, over je eigen dromen najagen en wensen verwezenlijken. Nou, dat vind ik, ja, het is een eer, prachtig. Ja, dus zeiden ze correct, mijn droom weer om een televisiepersonality te worden. Is die droom heel dan slag, hè? Ja, al mijn dromen binnen al, ik moet echt een pernije droom moet ik verzinnen nou, want ze binnen alle jaar uitkomen. Ik wil graag bij de televisie werken, ik wil graag programma's maken, ik wil graag presentator worden. En dat is al jaar lukt. En het is fijn om om een doel te hebben. En het is fijn om daar aan te werken. Misschien nog net eens om het eindresultaat. Het eindresultaat is fantastisch. Ik had het mij maken. Een aantal prachtige dingen, zoals de uitsturing van het Junior Eurovisie Songfestival. Dat is uitgestuurd door de hele wereld. Dat was voor mij magisch. En dan eigenlijk nog in combinatie met UNICEF, dat wie echt een letterlijke droom voor mij. Nou ja, dat is uitkwam. En daarom vind ik het zo leuk om orenmeesken, jongeren, maar ook ouderen een beetje te inspireren van, ja, eigenlijk op elke leeftijd, op elk moment, op kun je de dromen uitkomen litten. En kijk, zoals de directeur zei, ja, ermee bezig wezen, uitstippelen, ook een beetje geduld houden, ondertussen een plezier hebben. Dat is heel belangrijk om dingen te bereiken die je graag wil bereiken. Hoe belangrijk is de factor mazzel bij het bereiken van dromen? Nou, ik geloof net echt in mazzel. Want als dos was graag doen was vrolijk. En dat vinden mensen leuk. En dan vinden mensen echt leuk om die te helpen. En het is wel belangrijk. En ik was vroeger ook wel een nuchter Fries jonkje. En ik praatte er net op. Die wil een protten. Dat is een belangrijke succesfactor. Dwaan. Begin maar gewoon. Maar het uitspreken van de droom, dat deed ik net echt. En dat is wel belangrijk. En in het begin van de talkshow zie je dat er net iedereen dwat dat. Of die denkt, oh, door mij maar net. En dat haak ik gewoon. Maar hoe eerder er uitspraat zoals het graag was, en het kan van alles wezen. Een fijn huis of een leuke auto of gewoon lol een dag met de familie of mijn vrienden op paard. Of, het kan van alles wezen. Het begint altijd met het uit te spreken en dan actie ondernemen. En dan iets doen. En als je gelukkig voelt, dan komen vanzelf echt leukere dingen op die oor. En ik hou ook wel eens een periode gewoon dat ik dacht van, nou, ik voel me net zo lekker en maar dan just alleen maar de ellendige dingen. En het is wel belangrijk om op de leuke dingen te focussen. Dat is wel echt wel een belangrijk iets. En dan komen echt de goede dingen op die oor. En dan is mazzel, ja, dan komt misschien mazzel naar die ta. Ja, en dat is een heel belangrijk iets. Dromen hoeven helemaal net grut en werelds te wezen, hè? Nee, het kan ook een kleine wezen. Ja, ik hier een droom van, ik dacht van, ik moet naar je droom gaan. En een van de dromen is dat ik graag in Amsterdam wonen wil. Nou, dat is me lukt op een prachtig plakje. Dat is lukt. En toen dacht ik, ja, maar nou nog een bootje. Maar ja, ik denk, die ding ben hartstikke duur. En ik denk, nou, let maar, en ik op Marktplaats ziek. Ik denk, nou ja, let maar gebeuren. En echt 4 minuten later op Facebook een vriend van mij, een prachtig bootje. Hartstikke goed keep. Hij hoeft er niet om te verzinnen. En het wie Samaroen. En toen dacht ik, verrek, het kind soms echt. Ja, misschien is het een beetje mazzel, maar het is echt, dat het soms echt wel op een andere manier kan. Dat het net heel duur hoeft te wezen, maar dat ook wel, ja, ik moet een protte onthoud van. Het is een oud bootje. Maar ja, daar had ik wel zin aan. Dus ja. Ja, en een orendroom misschien voor jou. Ooit eens een keer op het podium staan als zanger. Is dat een droom? Oh nee, dat is een droom. Als zanger. Nou,
ik ben net met een gouden keeltje geboren. Nou ja, goed, ik heb wel misschien een mooie stem. Of ik heb wel eens dat mensen kunnen vinden dat ik een mooie stem heb. Maar dat betekent dan net, het zit dan net dat ik echt goed kan zingen. En ik ga nou mijn stem al een beetje verropt. Dus dat wordt morgen wat. Maar het gaat meer om het gevoel en de ziel. En ik hoop dat er een protte dokkemers mij jongen willen. Want we beginnen met die heel goed. En met iets heel simpels. En vanaf het begin kan iedereen lekker meedoen. En soms kun je meedoen en je kan ook mij neurien. Dus ik denk dat morgen als het heel dokkum en de omstreken je samenkomt en lekker meedoen kan. Ik denk dat de groep dat het dan extra magisch wordt. Dus ik zal echt meedoen, tuurlijk. Dus ik ga echt jongen. En misschien klinkt het net zo wel, dan door ze mijn microfoon maar wat minder loert. Maar ik zal het wel doen, ja. Ja, want we kunnen daar nog de hele admiraliteitsdagen hier verwachten, hè, op het podium. Ja, morgen wordt voor mij wel een hele spannende joen. Ja. Het is de eerste keer dat ze mij een soort met van presentator zullen werkjes zullen. En ja, ik vind het een eer. Ik vind het heel bijzonder. Het kwam toch de Bonifacius Musical, dat weet ik vorig jaar. En daar kwam een regisseur op bij jou die zei van, het is wel leuk geweest als we een keer together iets gedaan zullen. En nou is het Safir. En ik vind het extra spannend. Ik ga hem protten dit soort dingen die in het Kinderprinsengrachtconcert. En het viel een beetje zo, maar het viel nog dichterbij. Grut podium en al ik had er ontzettend protte zin aan. En dan die hege bregen. Ik denk dat het heel bijzonder wordt. Dit is voor mij de eerste keer. En misschien wel gelijk de meest bijzondere keer. En ik hoop dat de protte mensen zullen genieten. Nou, wij hopen dat Meidij. We vinden het in elk geval heel fijn dat u hier even te woord staan worst. En heel veel succes morgen. Morgen.